Weet je wat passiert is? Hey, pap. Hé, Rijn. Ik heb zo lang niks van je gehoord. Hoe gaat het met je? Goed. Ik dacht dat jij geen vriendinnetje had. So, Laura, where are you from originally? Pap, Wat? wat doe je? Mag ik toch wel vragen? Jezus, man. Waarom ben je eigenlijk naartoe gekomen? Je bent meteen verdwenen naar de begrafenis. And told me she passed away recently. Er spielt, dass er weint. Er versucht, das zu beeindrucken und flirtet mit dir. Is je tweede biertje? Nee, is mijn 10e. Nou, goed. You okay? Yeah, you're fine. Nee. Niet doen. Nou, los. Weet je. Maak me zorgen, oké?